Ja, Marnik de benen mij. Ik bewoog. Ik deze. Wat gebeurt er? Kijk. Stop, dat doet Marnik sowieso. Gast, oh nee, Marnik. Kijk wat hij doet. Wat is die allemaal aan het doen? Kijk hierboven, laat me los. Hallo mensen op Botgrond, tof dat jullie kijken. Dit is een gloednieuwe video. Ik ben Stefan en ik ben hier vandaag samen met Gino. Hoi Gino. Met Pace. Oh nee, met Jibo. En Jibo. We hebben een klein probleempje voordat we gaan beginnen met eigenlijk het oorspronkelijke idee van de video. Is Marnik online? En Marnik hebben we natuurlijk de vorige keer getrold. Heb je dat nou niet gezien? Check eventjes vorige week op ons kanaal. De video zullen we even in de beschrijving zetten. Marnik was hier net ergens. Hij is in Venice op dit moment aan het rondvliegen. Ja, hij is hier ergens. Dus ja. Hij stond hier net in dat sigaren aan die noob. Want hij dacht wij dat wij hem helemaal niet konden zien. Maar hij zat in Venice met Keraan. Hij vliegt hier ergens rond. Zijn bubbels ergens. Zullen we in Venice kijken waar hij is op dit moment? Zou ik dat doen? Slash V. Slash V, ja. Slash gaan we naar hem, TP? TP Marniker. Zie je? Ja, hij is op span. Ja, zie je? Oh. Hij staat parcours aan het doen. Ja, hij zit hier ook ergens. Hij hangt hier stil. Hij was net heel aan het rondvliegen. Hij had Diamond Gear aan. We kunnen zo even kijken of het is gelukt eigenlijk de troll op Marnikse eiland. Oh, dat vind ik ook wel een leuk iets, ja. Maar, oké, laten we uit van eens gaan. Wij spelen vandaag weer op Verix. Het IP staat hier bovenaan in beeld. Staat ook in de beschrijving. En wij hebben hier onze eigen server. Daarom zijn we ook owner. En Marnik is hier ook owner. En dit is de eerste keer dat we tegelijkertijd met Marnik online zijn. Dus alle drie de owners zijn op dit moment online. Maar ik denk dat Marnik ons zometeen gaat zien. Dat hij weet zometeen wat wij van plan zijn. Want wij willen namelijk alles gaan proberen te doen wat niet mag op de server. Dus gewoon echt letterlijk op de server cheaten, eiland, een game mode bouwen en zo. Dus ik ben benieuwd of Marnik weggaat of dat hij ons gaat betrappen. Ik vertrouw het ook niet. Nee, ik ook niet helemaal. Hij zit ons een beetje in de gaten te houden, lijkt het wel. Hè? Ja, klopt. Oh, hij is achter je, Ik zie je bubbels. Oh, ja, zie je? Ja, zie je. Oké. Oh my god. Deze server doet ook giveaways. Ze hebben 1 keer 100 euro aan stortegoed, wat ze aan het weggeven zijn. En ze geven 5 keer 100 euro aan ranks weg. Dus al wil je dat winnen, moet je even naar de beschrijving, naar de video gaan. Of naar hun kanaal gaan. En dan de laatste video moet je je microfoon onder commenten. Dus al wil je dat winnen, succes. Even kijken, oké, Gino, waar gaan we mee beginnen? Marnik is nog steeds online, zullen we? Hij staat hier nog steeds. Hij staat hier, hè? Oké, zullen we als eerst, we gaan sowieso een crate inspannen. Zullen we ook ons eiland even pimpen? We kunnen ons eiland zeker pimpen. En hoe, Stefan? Slash is. Kunnen ook al krijgen we een spanner uit zo'n speciale kreet. Kunnen we die duplicaten als we willen? Ja, dat zouden we ook kunnen doen. Dan gaan we samen jouw eiland pimpen. Dit is mijn eiland. Er staat alleen hashtag potgrond. Verder is er helemaal niks. Ja, oké, hoe gaan we dit aanpassen? Ik denk dat we je eiland sowieso helemaal weg moeten halen. En dat we hier bij dat bed. Weet je wat we ook kunnen doen? We kunnen vragen of iemand een heel vet eiland heeft. En dat eiland gewoon kopiëren. Wie heeft het beste en mooiste eiland van de server? Daar gaan we gewoon naartoe tp'en. Ja? En dan koop je gewoon dat eiland, dat is nog beter. Ja, iedereen gaat ik zeggen natuurlijk. Slash P, Casper, Martijn. Dat geloof ik niet. Holy shit. Holy moly, kijk wat hij allemaal heeft. Alles automatisch. Kijk dan, wat hij allemaal aan het maken is. Wat hij is heeft er allemaal dikke farms. Hij is dik alles automatisch aan het maken. Oké, we gaan het gewoon kopiëren. Ja, we kopiëren het en we gaan het upgraden. Van boven naar beneden, hoppakee, kopiëren. Holy shit, oké, er zien daar een paar spannen, maar we gaan het gewoon groter maken. Slash post 1. Ja. Oké, alleen moet ik even een punt hebben waar ik hem dan ga plakken. Misschien dat we er gewoon meerdere bij elkaar kunnen doen. Meerdere. Even kijken, we gaan hem hier zo ergens pasten. We gaan een beetje naar de hoek toe, hier zo. En dan doen we hier. Even kijken, ongeveer deze hoogte. / paste. Hoppa! Zo doen we dat. We hebben er een knijtertje groot eiland. Hoppakee. Er kan nog een eiland naast. Zou Casper en Martijn niet heen teleporteren? Nee. Die zijn eigen eiland nog een keer. Ja, doe. Wat vind je van ons eiland? Kom, we gaan alles slopen. Nee, doe niet. Nee, kijk, hij denkt dat we nu zijn beest aan het slopen zijn. Hij denkt niet dat hij op zijn eigen eiland is, maar hij kan hier niks. Oh, hij heeft het niet pas door dat hij gekopieerd. Ja, echt lelijk, zegt hij. Oké, kijk, we kunnen hier even. Hier moeten we allemaal dingen in doen. Kijk, we moeten de hele tijd hierop klikken, Gino. Kijk. Ja, dat klopt. Oh, lekker. Oké, kijk, we hebben heel veel diamonds. Zo gaat toch je eiland level omhoog? Ja, volgens mij wel. Ik heb hier. Dan gaat je eiland even van omhoog. Ook van de endportals en zo. Nice. Oké, laten we dit gewoon even een beetje veel doen. Doen een beetje gold erbij. Dat we in ieder geval alles wat hebben. Ik ga het ook met redstone doen.
Ja. Hij zegt niet mijn eiland stelen, zegt hij. Ja. Hebben we ook niet gedaan, we hebben het zelf gebouwd. Oké, wie heeft er nog meer een vet eiland? Even kijken of we er nog één kunnen kopiëren, dan plakken we er gewoon twee. Boeien. Ja, natuurlijk gewoon. Oh baan. Ja, er vliegt hij op de Vanish. Slash V, echt? Slash de P, Marnikker. Ja, Marnik is hier, ja, ik zweer het je. Ja, oh, hij houdt ons echt in de gaten, zie je wel. Shit, Marnik heeft ons door de enkel. Zie je wel. Oké, een slash de P. Nee, oké, dit is te klein voor ons. We willen groter. Slash de P. Een zakje potgrond. Heeft die wat? Nee, dat is ook te klein. Te klein, jongens. We willen een groter eiland. We moeten een rank hebben, een mod. Oh slash ja, ik heb iets. Slash de P scare. Heb jij wat? Ja, ook eigenlijk nog niet helemaal. We moeten nog beter eiland. Slash de P ijsbeer. Ja, maat! Holy shit, het eiland! Ja, dat gaan we kopiëren. TP. Ik ga naar jou toe. Ja, gek, dit moeten we hebben. Deze gaan we kopiëren, oké. Dit gaan we doen. Moeten eigenlijk deze van Casper zelf opnieuw planten of zo? Probeer hem eens hier, van de vier. Kom eens van de vier, Steve. Past hem? Oh, de ja! Past er net niet op, maar dat maakt niet uit, Ja, oké, er staat er. Dit is goed genoeg. Oké, let's go, maat. Hoe we hebben twee dikke eilanden. Een paar minuten, hoppa. We moeten het eigenlijk op hetzelfde level gaan brengen. Dikke permabuse. Moeten we het even op een goed level gaan brengen. Ja, dan moet je dat andere eiland een beetje ernaast gaan zetten. Kan jij die niet kopiëren? Marnik is nog steeds online, hè. Volgens mij zit hij de hele tijd bij ons. Zie ik ergens bebbeltjes? Nee. Oh, hij tapeet naar mij. Ja, Marnik tapeet naar mij. Ik bewoog deze... Wat gebeurt er? Wat doe je? Ik beweeg automatisch of zo. Oh, is hij zo. Stop, dat doet Marnik sowieso. Kijk, ik heb het eiland weggehaald. Slash fake day op Marnik. Kan dat? Ja, dat kan. Marnikker. Ik heb fake day op gedaan. Waarschijnlijk denkt hij nu... Hij is mij aan het trollen, stop! Oh, kijk, er gebeurt hier iets, mijn vuurtje, Steve. Wat? Steve, TP naar mij. Allemaal vuurtjes hier. Ja, zie, dat doet Marnik. Dit doet hij. Oké, wacht hier, ik ga hem hier plakken. /paste. Oké, let's go. Deze plakken we hier. Oké, Gino, wil jij jouw stukje, wat jij hebt gekopieerd, ja, wil je die hier zo ergens plakken in de hoek of zo? Maar het is daar een beetje te groot voor, volgens mij. Marnik zit hier. Marnik trolt ons, sowieso. Oh shit, ik hoop niet dat Marnik iets aan gaat doen. Marnik verraadt ons niet. Nee, ik zit vast! Gast, oh nee, Marnik, kijk wat hij doet! Wat is hij allemaal aan het doen? Kijk hierboven, laat me los! Oh, hij heeft nog geen gast, nee! Wat wij bij hem hebben gedaan, Steve. Oh nee! Oh my god, shit. Gast! Oh my god, hij is ons aan het terugpakken. Stop, laat hem met rust, ik heb net een nieuw eiland. Oh shit, beter blijft hij van ons eiland. Of oh ja, oké, dit stop. Ja. Laten we het zo doen. En dan maken we hier aan de achterkant maken we gewoon een ladder. Ik heb heel de tijd vuur. Gas, wat is dit? Ja, je neemt ons in de zeik. Steven, ik maak hier wel een trap. Kijk ja? Dit. Laat mij dit maar even doen. Hé, hey, dit moet stoppen. Oh, er zaten hier mensen. Oh, huh? Oh, dit zijn mini-popjes van hem. Minions. You're not longer hero, Brian. Staat dat bij jou? Ja, hij doet bij mij hero, Brian. Oh my god, gast, ik kan het ook, toch? Slash troll, help. Doe anders boom op hem. Help 1. Oké, welke kunnen we op Marnik doen dan, als hij toch hier zit? Ik heb boom Marniker gedaan. Echt? Ik weet niet of hij dood is, maar ik heb wel boom op hem gedaan. We moeten even dat zo kunnen zien. Oh, zullen we een kamertje maken waar we allemaal bordjes met je bent noob hebben opgehangen en TP hem er gewoon in? En doen we freeze bij hem? Kan hij niet slash lopen. War. Hij heeft er wel die noob letters hier weggehaald. Ja, ja, klopt. Hij is het huis hier binnen gegaan. Weet je dat we hier zijn? Gino, ga even eens. Ja, hij is hier. Kijk, hij is hier. Holy! Dat is hij. Hij is dat. Hij is daar. Nee. Doe jij dat? Ik heb hem boem gedaan. Wat kan kijk, ik doen? Kijk. Ik ga over zijn pressure plate heen. Bolt. Slash Bolt Marn... Holy! Gas! Ik heb Bolt Marniker gedaan. Wat is dat? We krijgen lightning. Waar is die? Oh, hij is daar, zie je? Oh, we kunnen nu zien waar die is. Oké, laten we hier blijven. Hij zegt, wie wilt goede loot? Oh mijn god, Stefan. Oh nee. Wat heeft hij? Heeft hij nou onze loot? Oh nee, hij heeft gewoon een hero setje. Oké, Marnik zit dus een beetje in de weg. Laten we naar Spand gaan. Als iedereen nu naar Marnik toch toe gaat, Gino, voor die key. Of voor het setje. Dan kom naar Spand. Ben ik. Holy shit.
Oh, ik schrok me dood. Ik dacht hier een herenbrein stand. Oké, kunnen wij keys incheaten? Ja. Laten we die keys incheaten. Marnik heeft dus wel een beetje door, jongens. Ik ben bang dat Marnik zometeen gaat verraden. Dat weet ik niet. Laten we Verix doen en Legendary en Ultimate. Hoeveel wil je er? 5. 5 Verix en? 5 Legendary. Wil je anders ook openen? Gina, open jij die 5 Legendary maar. Haal ze maar uit mijn inventory. Ja, open jij de Legendaries? Ja, ik open de Legendaries. Oh, ik heb 2 Verix keys gekregen. Echt? Ja. Holy shit, lekker. Oké, nice. Open het snel. Marnik is toch al die spelers aan het afleiden. Dit is perfect, dit. Ja, ja, ja. Ik ga wat... Ik heb Kit Verix gekregen. Holy shit. Oh, ik heb mobcoins gekregen. Oké, ik heb er nog 1 key. We gaan lekker alles incheaten wat maar kan op deze server eigenlijk. Omdat we toch de owners zijn. Oh my god. Ik heb een Verix pass gekregen. Wacht, ik weet wat we kunnen doen, Gino. Als Marnik ons net heeft getrold en hij is nu zijn setje aan het weggeven, laten we hetzelfde terug bij hem doen. Slash V. Slash de P. Hij Mark. Zegt... Op ons eiland zit hij weer. Nee, Stefan, echt niet. Ja, waarom? Wat is hij op ons eiland? Hij is weer bij ons eiland. Slash troll. Daar vliegt daar iemand. Ik vlieg hier. Er vliegt een ijsbeer vliegt hier. Is het hier. Oh, dit is zijn eiland misschien. Oh, grapje. Dit is ook niet ons eiland. Gaas, lijkt dat hij van ons. Dit is ons eiland. Slash de twee Marnik. Laat hem terugpakken. Laat ik de Herobrine bij hem doen. Ik ga vanish, ja? Herobrine Marniker. Waar is die? Waar is die? Ja, ja, kijk, kijk. Nu kunnen we hem volgen. Ja, ja. Kijk. Oh, hij heeft het uitgezet bij zichzelf, denk ik. Oké, okay, we gaan terug naar ons eiland. Oké, laat hem met rust. Slash V, oké. Okay. Gino, waar gaan we al deze spulletjes laten? Ik heb allemaal spawners. Slash en ik D. heb een void chest. Wat is een void chest? Ik heb geen flauw idee, jongen. Ik heb heel veel spawners. Oh, nee. Mijn spawners zijn weg. Huh? Huh? Heb jij dat gepakt? Nee, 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 nee. Al mijn spawners zijn weg. Bro! You cannot place a void chest next to... Oh. Oh my god, oké. Okay. Dit is echt heel raar eigenlijk. Ik heb heel veel spawners ingetiept. Vind je dat goed? Gast, oké, okay, ja. Hele stack van beide. Holy shit, hele stack? Oké, okay, lekker. Oké, okay, Gino, ik denk dat wij zo wel het mooiste eiland hebben. We hebben een heel goed, efficiënt eiland. Met allemaal spawners en zo. En hier kunnen we nog even allemaal van dit in plakken. En diamond blocks en gold blocks en redstone blocks. En we hebben een heel mooi eiland met een groot kasteel. Die is nog niet af. Maar we hebben wel lekker gecheat zo eigenlijk. Ja, dat hebben we goed gedaan. We gaan het niet aan spelers geven. Maar al wil je ze ook op deze server spelen. Check even in de beschrijving het IP. Je kan daar ook op gaan joinen. Marnik is dus ook online. En als jullie weten hoe die spawners hebben in inventory gehaald zijn. I don't know. Als jullie het weten, laat het weten in de reacties. Vond je het nou een leuke video? Laat even een like achter. Abonneer op ons kanaal hier beneden. Volg mij en zien op Instagram. Staat ook in de beschrijving. Yes. En dan checken jullie bij de volgende video. Doei!